2, 1, go! En hoe koud ben je? Voor je dochter? Ja, die doet voor World Servants en ik doe het voor mezelf. En het is goed koud. Goed koud? Het is echt heel koud. Nou, hoe koud? Mijn hele lichaam tintelt ervan. Maar lekker fris. Dus fris het naar hierin. Ja, fris. Ja, heel koud en fris. Koud. Aan deze maar even douchen. Maar het weer prachtig. Voor de 20ste keer. Wie met jou, broers? Kom maar, broers. Wie zakkoord. Het wie het vierde lustrum van de Nijersdoek in Boeren. De organisatie is al sinds het begin in handen van Reense Poortinga. Ja, nummer 20 dit hier. En het is eigenlijk het waar, werkt net zo bord mij. Maar het is eigenlijk heel makkelijk, want het is net koud. Wat maakt het dat zo fijn om in het wetter te springen op 1 januari en Tollevoeren? Nou ja, het is een soort kick. En lekker. En ik had er hier moeite, maar ik vind het prachtig. En dat die blikken, want Poortinga is hier voor de 20ste keer varoon. Het is succes. Super. Ik ben dik tevreden. Er wie een lietsgroepje bikkels die de volslaine haven trok zwom. Het watertemperatuur is natuurlijk op zich koud. Hè? Dat kun je wel stoer gaan doen, maar het is koud. Maar in vergelijking met andere jaren, dat viel me toch wel mee. Dus fris het naar hierin. Ja, beslist. Ja, een hele goede start. Een mooie start voor het nieuwe jaar.